Luister, ik vorder uw identiteitsbewijs. Can I get your passport, please? I've got passport. Don't have passport. In Rotterdam controleren handhavers Paul en Remco in de metro als ze een melding binnenkrijgen van cameratoezicht. 81-54. Ik zoek zo meteen een lichtend jongeman. Zwarte jas. Meneer draagt een blauw mondkapje, is kalend en op de achterkant van zijn hoofd heeft hij nog wat zwart haar zitten. Deze meneer is meegelopen. Meneer, loopt u even mee naar buiten alsjeblieft. Ja, ik denk dat we de eerste persoon hebben. Positief. Ja, meelopen. Dat is één. Goeiedag meneer, mag ik uw identiteitsbewijs? Ja, we kregen melding van cameratoezicht dat drie heren het station hadden betreden zonder geldig vervoersbewijs. Ja, deze drie heren zaten in de metro die naar ons toe kwam. Dus de drie heren hebben we al opgewacht. Hallo. Post, wat was de laatste? Persoon anders. Waar is je paspoort? De man die Paul staande heeft gehouden is niet heel erg spraakzaam. Jongens, ik krijg ruzie met de verkeerde bij de metro. Ja, volgens mij hebben ze de juiste persoon. Correct, alle drie positief. Een van de heren had een identiteitsbewijs bij zich. Dus die heeft de procesverbaal gekregen en die staan heen gezonden. Andere twee heren hadden geen identiteitsbewijs bij zich. Konden zich ook op geen enkele andere manier identificeren. Luister, ik vorder uw identiteitsbewijs. Can I get your passport, please? I've got passport. Don't have passport. ID card? Nothing. Do you have anything with your name on it? Where is that one? Where is your ID card? Very good. Afghani card. Afghan card. Yes, where is this one? Where? De man zegt geen ID-bewijs bij zich te hebben, waarop Paul besluit hem te fouilleren. Heb je al gegevens van meneer? Nog helemaal niks. Okay. Do you live in Holland? Do you live here? Sleep here? Okay, if you don't live here, you can pay the fine right now. 40 euro. Ding. Right now, 40 euro. No. You have to pay. What? You don't pay, we go to police station. Oh, I'm going to police station. No, no, pay here. Nee, komt er niet uit. Nee, nee. Okay, so, final choice. We called with the police. They don't know who you are. I don't know who you are. So you can pay the fine right now, or you'll be arrested for not having a valid ID. Come on, no. Money, none. Ja, okay. Hij gaat niet betalen. Turn around? Ja. You're under arrest for not having a valid ID. Okay? Paul en Remco komen geen steek verder met de man. En dus zit er weinig anders op. You have the right to speak to an attorney. At your own cost. Yes, you will be brought to the police station. You don't have to say anything. Allebei de heren zijn aangehouden voor het niet op eerste vordering te inzage aanbieden van identiteitsbewijs. Dan gaan we naar het politiebureau en proberen de identiteit daar vast te stellen. Want daar hebben we 12 uur de tijd voor. Minder nachtelijke uren. Tussen 12 en 9 gebeurt er niks op het politiebureau. Niet voor de wet, idee. Dankjewel. Het hoogte van de buffel, is dat een optie voor jullie? Nee. Verdachte wordt overgebracht naar het politiebureau. Wordt voorgeleid aan de hulpofficier van justitie. Die gaat de aanhouding toetsen. En dan gaan ze proberen de identiteit van de man vast te stellen. Nou, ze doen we middels van vingerafdrukken en een gezichtsfoto. Of de man daar nog niet uitkomen, dan zal die worden overgedragen aan de afdeling vreemdelingendienst van de politie. Hoi, goedenavond. RDT met de arrestant. Ja. De zaak van de man wordt pas in de ochtend behandeld. Wat betekent dat hij de nacht door moet brengen in de politiecel. Meer zien? Ga naar kijk.nl. Kijk opent je ogen.